buurman. Hey, buurman. Buurman. Hoi, buurman. Soms gaat er eens iets fout. Dan heb je een probleem. Maar dat lossen wij dan simpel op. Oké. Zeg, tot kijken. Aan je touw, Aan hè. je toe. Volgende keer bij mij. Nou, krijg nou alles. Buurman. Buurman. Hé, Wat? de hek gaat niet open. Hè? Oh. Ja. Wacht even, de sleutel. Oh. Hier zo. En hup. Gaat uw gang. Dank u wel. Zo. Hoppatee. Hey. Nou, heb ik nou ook mijn hek op slot gedaan? Even kijken, waar heb ik mijn sleutel? Nee, die is mijn stiletto. Nee, die ook niet. Buurman. Die ook niet. Die ook niet. Dit ook niet. Dit ook niet. Dit ook niet. Dit ook niet. Ik geloof toch echt dat ik misselijk. Oh, vleesdrank. Hé, niet leeg. Hup, weg ermee. Nou, je hebt toch, Zeg, buurman. Wacht eens even. toch echt... Ik ben mijn sleutel kwijt, buur. Nee, daar ligt hij. Ach, ik geloof toch echt dat ik een bril nodig heb. Nou, zo de... Oh, Oh jee. uh-oh. Nee, ik zie hem niet. Oh jee. Nee, Nou, wacht maar. Eens even kijken. Ja. Ja, hij ligt beneden. ja. Oh, wacht. Dan haal ik hem hiermee eruit. Even kijken. Zeg, buurman. Buur. Wat? Laat mij maar. Wat? Kijk, dat doe je zo. En oh. Au. Ja. Nou, dat levert een hoop op. En nu? Nou, dit rooster eruit. Hup. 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 Tja. Even kijken, als ik dit mes ertussen zet, dan oh. Nee, dat is ook Stuk. zonde. Ja, die is stuk. Wacht even. Kijk eens hier. Hup. Oh, mijn hark. Nou, dat kost je een hark. Hier. Stek die ertussen. 1, 2. Oh, dat gaat lukken. Hup, oh. Oh, nee. Hup. Oh. Oh jee. Hey. Kijk eens wat ik hier heb. De krik. Aha. Dat snap ik, ja. Oké. Even kijken. En, nou, wat troep. Weet. Nee. Wat is dit? Een horloge. Doet hij het nog? Nee. Weg ermee, hup. Nou, even kijken. Ja, daar heb ik. Een mooie ijzeren stang. Kom ik, buur? Ja, oké. Oké, en dan er overheen hefboompje maken. Oké, ga je gang. Oké, daar gaat hij. Kijk eens even. Het lukt. Zie jij hem? Ja, helemaal daar onderin. Nou, daar ga ik. Ben zo terug, hoor, buur. Even kijken, die is het niet. Nee. Dat is het ook niet. Ja, dat is hem. Heb je hem? Nee, wacht even. Heb je hem, buur? Buur? Heb je hem? Nee, kom eens, hij is hierin. Wat? Nee, hij ligt op een trappetje. Oh. Nou, dan kunnen die spullen ook wel weg. Want die kunnen we er zo uithalen. Hoppatee! Kijk, wacht, ik pak hem wel. Heb eens. Even wachten hoor. Nee, hup. Wacht, krijg hem er niet door. Wacht maar. Ja, Hup. ja, kom op. Oh, nee. Oh. Oké. Daar ligt hij weer beneden. Ja, wacht, we gaan door die andere put.
Laat mij maar even. Ja, Hebbes. Hier. Pak nou. Ja, ik heb hem. Mooi. Oh jee. Buurman. Buurman. Ja, ik zit klem. Met klem? Ja, Hoezo klem? hier. Buurman. Krijg mijn hand er niet meer uit. Oh jee. Wacht maar. Nee, auw, nee, auw, nee, nee, auw, nee, auw, joh, auw. Nee, mijn hand de andere kant op. Wacht maar, ik kom naar je toe. Ik kom naar je toe, buur. Ja. Ja, wacht. Zo, hè. En nou, nou krijg ik mijn hand er niet meer uit. Wacht. Nee, als je nou... Nee, wacht, kom eens. maar ik pak jouw Nee, hand. haal die hand dus weg. Als jij mij... Nee, oh, Daar zitten we helemaal vast. Oh. Oh, Oh. zo, hè. Jongen. Nou, put dicht. Wat een avontuur zo. Die zit dicht. Hartstikke goed. Oh, die nog. Hé? Oh ja. Even Ja, dichtleggen zo. zo. Hartstikke goed. Nou, Oké. voor Ja, elkaar. hoor. Aaien Ah, je toe. Zo. Tot ziens, buur. Tot kijk hoor, buurman. Uh-oh. Wat hoor ik? Oh, nee. Oh, jee. Oh, nee. Oh, jee. Oh, nee. Oh, jee. Oh, nee.